Entering training area. Loading text class. We gaan het hebben over behoud van energie en de formules die daarachter zitten. We gaan daarvoor een voorbeeldsysteem gebruiken dat bestaat uit een blokje dat vastzit aan een veer. En die veer is een beetje uitgerekt. Hier, dit zou de nullengte van de veer zijn, dus waarbij de veerkracht Fv gelijk is aan 0. De positie van het blokje meten we met I naar boven positief. Trouwens, sowieso nemen we naar boven als de positieve richting voor alles. Dus voor posities en ook voor krachten. Heel belangrijk. Het blokje schuift langs een muurtje dat wrijving veroorzaakt. En wat doet het blokje bij deze som? Hij begint met nogal een opwaartse snelheid, dus hij gaat omhoog. Maar op een gegeven moment is hij afgeremd en beweegt hij weer een stukje naar beneden. Hij begint dus in positie 1 en eindigt voor deze som in positie 2. Oké, hoe ziet het free body diagram eruit? Het blok heeft een massa m en op het blok werken de zwaartekracht Fg, de veerkracht Fv en dus ook een wrijvingskracht. En die laatste die teken ik nu maar even naar boven als positief, maar aan het begin van de beweging staat hij natuurlijk naar beneden gericht. En hij draait om wanneer het blok zijn bovenste dode punt bereikt. Goed, nu kunnen we de standaard arbeid- en energievergelijking gaan opschrijven. Dus de som van de integralen van I1 tot I2 van fdi is gelijk aan een half mv2 min een half mv1. Dit stuk, die arbeid, kun je in 3 delen splitsen. Deel 1 gaat over de zwaartekracht, integraal Fg di. Maar pas op, wat is de richting van die kracht? Die staat naar beneden, terwijl naar boven de positieve richting is voor alles. Dus hier moet een min, integraal van min Fg di. Zwaartekracht is een conservatieve kracht, dus de geleverde arbeid is niet afhankelijk van het bewegingspad, dus we kunnen deze integraal uitwerken. En dat wordt min Fg I van I1 tot I2. Deel 2 gaat over de veerkracht, integraal van I1 tot I2. En wat is die kracht dan? Die kracht is k maal I, maar ook in negatieve richting, dus min ki di. Veerkracht is ook een conservatieve kracht, ook weer met geleverde arbeid onafhankelijk van het bewegingspad. Dus ook deze kunnen we uitwerken. Dat wordt min een half ki kwadraat van I1 tot I2. Het derde deel gaat over de wrijvingskracht, maar die is vervelend, want dat is geen conservatieve kracht. Met andere woorden, de arbeid die Fw levert is wel degelijk afhankelijk van het pad. Hier, we noemen de padvariabele even S. Je moet er dus rekening mee houden hoe dat blok beweegt. In dit geval omhoog en weer terug. Daarom integreren we Fw over ds, van S1 naar S2. Nou, dit zijn alle stukjes arbeid en dat is dus gelijk aan dat rechterdeel een half mv2 min een half mv1. En die integraal van de niet-conservatieve kracht Fw gaan we nu niet uitwerken, want die is afhankelijk van het gekozen pad en kan elke keer anders zijn. Terwijl die eerdere termen altijd hetzelfde zijn voor elke willekeurige beweging, zolang die maar begint in positie 1 en eindigt in positie 2. En rechts staat natuurlijk nog steeds een half mv2 min een half mv1. Goed, als we dit verder uitwerken, dan staat hier voor het eerste deel min Fg I2 min, dus plus Fg I1 min een half ki min, dus ook weer plus een half k1 een half ki1 plus die integraal, en die laten we even staan, van fwds. En dat is dan nog steeds gelijk aan die rechterzijde een half mv2 min een half mv1. Nou, eventjes de termen behorend bij positie 2 allemaal naar rechts verplaatsen. En de term hier, een half mv1 naar links verplaatsen. En dan staat er uiteindelijk fgi1 plus een half ki1 plus de integraal fwds is gelijk aan fgi2 plus een half ki2 plus een half mv2. En die laatste term die was ik even vergeten, dus die zet ik hier ervoor, een half mv1. Nou, deze dingen geven we even nieuwe namen. Dit stuk hier samen noemen we de potentiële energie. Dat wordt vaak weergegeven met de hoofdletter V, dus dit is V1. En dit stuk hier is ook potentiële energie, dat is V2. Dit stuk is kinetische energie met de letter T, dus T1. En hier is ook kinetische energie op positie 2, dus T2. En die integraal, in dit geval van de wrijving, maar die had ook kunnen ontstaan uit allerlei andere niet-conservatieve krachten.
Dat is de arbeid U. Dus de vergelijking is T1 plus V1 plus U is gelijk aan V2 plus T2. En als er nou geen arbeid geleverd wordt, anders dan die conservatieve krachten, dan geldt T1 plus V1 is V2 plus T2. Dus geldt er behoud van energie, waarbij natuurlijk wel potentiële energie in kinetische energie wordt omgezet of andersom, zolang de som maar constant blijft. En dit is dus de afleiding die achter de formule voor behoud van energie zit. Als je hier echt diep over wil nadenken, vraag je dan eens af hoe het zit met als die veer niet was uitgerekt, maar ingedrukt. Maar doe dat alleen als je tijd over hebt, want het is bijna niet te overzien als je echt netjes met plus- en mintekens wilt blijven werken. Ik heb niet voor niets deze posities gekozen voor mijn uitleg.